welkom weer bij Bureau de Vries voor het tweede pad van het verkiezingsdebat van ons programma. De kandidaten zitten haast alle jaar weer klaar, dus kunnen we dadelijk los. Het vorige uur hingen we de landelijke thema's. Nu zien we het over de regionale zaken. Omroep Friesland. Bureau de Vries. En het eerste debat wordt leiden door mijn collega René Koster. En daarvoor roep ik twee politici naar voren om de discussie aan te gaan. In dit geval over landbouw en natuur. Aukje de Vries van de VVD en Isabelle Dix van GroenLinks. Zij zullen debatteren over de stelling: het bordje mat in Friesland volop rond te krijgen. En net te volle behind worden terug natuur en milieu eersken. Isabelle Dix. Nou, helemaal eens. Maar het gaat natuurlijk om de goede vorm van boeren. Ik wil wel een opmerking vooraf maken. We hebben natuurlijk na de Tweede Wereldoorlog met elkaar afgesproken: nooit meer honger. En dat is gelukt. De manier waarop wij de landbouw in Nederland hebben georganiseerd heeft ertoe geleid dat we een ongelooflijk slimme, innovatieve vorm van landbouw hebben gekregen waar heel veel eten voor de hele wereld uit voortgekomen is. Wat we tegelijkertijd ook zien is dat die vorm van landbouw leidt tot heel veel, maar een aantal nadelen, namelijk landschapspijn, zoals we het hier in Friesland zijn gaan noemen. Een groot gebrek aan biodiversiteit. Aantasting van de natuur. En eigenlijk ook aantasting in heel veel gevallen van het leven van de boer als zodanig. En ik denk dat als we veel meer inzetten op natuur, mens- en diervriendelijke landbouw, dat er nog heel veel slagen te maken kunnen zijn. En dan moet dat soort boeren in Friesland volop de ruimte krijgen. Aukje de Vries. Ja, ik vind het wel heel vreemd dat GroenLinks op deze stelling zei dat ze de boeren de rondte jaan willen. Want ze ervaren de boeren dat volgens mij helemaal net met het programma van GroenLinks. Juist het zijn oerstelde, denk ik. Ze beperken juist de romte. Ze maken een kar voor één vorm van bordje. En ik denk dat dat net goed is. Ik denk dat wij al die vormen nodig hebben en dat we die ook de romte jaan moeten. En wat GroenLinks doet is gewoon beperken, de boeren in kweer locht zetten. En ik denk dat dat net goed is. Ja, weet je, er zijn twee varianten waarop we zo'n soort gesprek zouden kunnen voeren. We zouden nu kunnen zeggen... Kies de duidelijke variant. Nou, maar. Precies. De duidelijke variant zou kunnen zijn... de keuze die de VVD maakt is niet houdbaar. Is eindig. U hebt een soort van landbouw georganiseerd waar de boeren uiteindelijk geen weg meer naar buiten hebben. Het kan alleen maar groot. Dat is een variant waarvan u weet dat boeren uiteindelijk geen toekomst hebben. Dat is net weer. Dat is gewoon net weer. Ze hebben geen toekomst als je kijkt naar de manier waarop ze... Als je ziet hoe populair de stoppersregeling is, dan kun je natuurlijk als minister of staatssecretaris van Landbouw zeggen: nou, fantastisch, ik heb een regeling, die loopt hartstikke goed. Maar waarom stoppen die mensen? Omdat ze zien dat er geen opvolging is. Omdat ze zien dat niet houdbaar is. Alle regels die wij boppen op nog de Europese regels zetten, daar moeten we in elk geval van aan. En we moeten dan naar een goed mestbeleid, zodat het fosfaatplafond er aangeeft. En dat we innovatieve technieken zoals monomestvergisters, broeken, en dat die derde profijt van loeken kunnen de boeren. Ik ben laatst nog best bij zo'n boer die dan zo'n ding heeft. En dat moet jou ook aanspreken. Daar wordt monomestvergisters worden inzet. De mest wordt verwerkt en er komt warmte uit. En ik snap net waarom GroenLinks gewoon net vergeet. Nou ja, de ingewikkeldheid bij het maken van groen gas, van het vergisten van mest, is natuurlijk dat je een hoogwaardige grondstof, namelijk mest, gaat verbranden of gaat vergisten, zodat er alleen maar gas overblijft. Wat je wil is op een veel slimmere manier die landbouw organiseren. Maar ik zou eigenlijk niet op die manier dat debat voeren. Ik zou zo graag met de VVD in gesprek willen om dit op te lossen. Heren, dank u wel. Heel lekker zitten. Heel lekker zitten. Ja, nee, ik wil even naar Jan Dijkgraaf. Kom op, kijk, zoals altijd ligt de waarheid in het midden. Weet je wat het mooie is van het systeem wat we bij Geen Pijl aan het bouwen zijn? Dat iedereen lid kan worden. Dus ook zeg maar die rechtse VVD'ers en ook die linkse wappies van GroenLinks. En de boeren gaan bij ons ook lid worden. En die boeren gaan in ons platform. Maar waarom zo'n ze lid van je? Nou, omdat we de goede... Zij kosten €150 per jaar, wij 12, vind ik een goede reden. Maar die boeren zijn bij ons op het platform straks de deskundigen. En wij gaan aan die boeren vragen: hoe willen jullie het nou doen? En dat gaan we gewoon in de Tweede Kamer inbrengen. Maar die is, dat hoor ik net, hè? De meesten in de stad. Die worden gewoon futstemd door de meesten in de stad. Er binnen volle minder boeren dan dat de meesten in de stad binnen. Dus wij hebben ook geen meerderheid. Altijd. Nou, maar nu ga je ervan uit dat je niet moet luisteren naar minderheden. Maar ik vind dat je naar elke bevolkingsgroep moet luisteren. De meerderheid met het fascisme krijgen. We doen internetpeiling en dat vinden wij. Nee, we doen geen peiling. We laten die boeren argumenten aandragen waarom het moet zoals zij het willen. En als alle boeren... Maar dan mag je alleen nog de boeren stemmen? Nee, natuurlijk niet. Die boeren zijn de deskundigen bij ons en bij jullie zijn de lobbyisten. Maar Dijkgraaf, alle boeren zijn toch ik net hetzelfde?
Sorry? Alle boeren denken net hetzelfde. Nee, maar dat hoeft ook niet. Weet je wat zo mooi is? Maar dan is de meerderheid van die boeren. Weet je wat zo mooi is van een debat? Een debat mag niet antwoorden. Een debat is de uitkomst van het uitwisselen van argumenten. En dat gaan wij wel doen en andere partijen die laten Harry van der Molen van het CDA. Je zit geen boer op te watje en dat je de iPad erbij pakken, maar op geen stijl te stemmen. Onzin. Waar de keren om God is dat ik nog de eerste boertje inkomen maar die in de natuur is. Want die werk je met de natuur. En als ik hun vreeg je, waarom kerst toen net investeren, dan zeggen ze, jongen, als ik 80 uren in een week werk en aan het eind van het jaar had ik 20.000 van mezelf uur, dan ga ik er geen romte in mijn bedrijfsviering als ik maar iets te doen, iets extensieve te werken. Matten van de molen? We matten goede, economisch renderende bedrijven hebben. Romte. Maar ik een voorbeeld nemen. Verplichte weidegang. Er wordt nou een wet aangenomen die zegt dat boeren verplicht de kleine boeten te doen matten. Het gevolg daarvan is dat ze de opslag voor weidemolken kwijtrijden, weer minder marge. En waar ben jij de dupe van? De Lietse boer. Dus die plan van links, die werk je net. Ik wil graag op reageren. In het begin waar het even nam het woord biodiversiteit. Ik denk, ja, daar moeten we om denken. Weet wij wel dat we in heel Nederland nog maar 15% van de oorspronkelijke beesten en planten en oer hebben. We hebben zo'n 600 soorten binnen al vernield. En waar komt het terug? Omdat wij een soort monocultuur handhaven hier. De grootste part van Nederland is boerenloon worden. En boerenloon is alleen nog maar één soort gas. Het is green, het is geen natuur meer. We moeten om denken dat we die natuur wat plak jouwen. En ik denk dat er maar één wordt in post. En dat willen volgens mij de boeren ik wil. Dat is een vorm van natuur-inclusieve landbouw. Daar moeten we naartoe. En dat ken ik. En dat betekent misschien wel dat we iets minder productie hebben. Maar ik denk wel dat het haalbaar is. Die natuur-inclusieve landbouw. Jacques Monas, Nieuwe Wegen. Ja, nou, het punt van die weidegang. Ik denk dat het gewoon belangrijk is om daar ook de balans te zoeken. Op het moment dat wij met elkaar zeggen van er komt een verplichte weidegang, daar is heel veel voor te zeggen. Dan moet je ook zeggen, als dat ten koste gaat van de productie, moet daar gewoon een basis komen in de bodemprijs. Moet je de prijs gaan aanpassen, want we vragen aan de boeren dat er weidegang komt. Dus je gaat, nee, ik spreek heel veel boeren. We hebben ook een top agrarische dochter op onze lijst staan. Ga naast die boeren staan, denk mee met die boeren. Zorg ook dat er een betere tegenmacht komt tegen de grote kiloknallers uit de Lidl's en de Albert Heijn die de prijs naar beneden drukken. Ga ernaast staan en ga ook vervolgens kijken of landbouw natuurlijk combineren zijn. Ja, ik ben er helemaal mee eens. Ik vind dat de boeren dat zelf wel uit mij kennen. Dat is het belangrijkste. Die moet zelf die keuze maken en die moet net onder het juk van Europa zetten van de EU. En nou door Europa, weet je dat er 200 miljoen beschikbaar weer? 200 miljoen en dat het huidige kabinet zien houden om te broeken, om te subsidiëren in de landbouw. Christa Oosterbaan, PvdA. Ik denk dat we meer toe moeten naar een balans. Een balans in het systeem tussen volksgezondheid, natuur, milieu en het belang van de boeren. En daarmee moeten we echt toe naar de grondgebonden landbouw. Dat is gewoon heel erg belangrijk. Want we kunnen niet meer vee hebben dan dat er grond is in ons land. Ja, maar de situatie is nou dat jonge boeren dus... Ik ga met een aantal jonge boeren op tafel zitten die op dit stuit het besluit nemen moeten of ze de pleets van Heid en Mem nog oornemen willen. En die dwaren het net aan, omdat met al die praatjes uit Den Haag nou eigenlijk één ding maar maken. Onzekerheid. Isabelle Dix, GreenLinks. Gewoon wat de prijs te laag is. Dat zijn we dan toevallig wel een keer eens, Jacques. Die prijzen, dat wordt heel weinig genoemd. Het gaat niet eigenlijk om het boeren, het gaat niet om de ruimte. Het gaat om het feit dat de tussenhandel in Nederland feitelijk bepaalt hoe boeren hun werk moeten doen. En het weghalen dat, ik ben even kwijt wie dat net zei, dat boeren zelf kunnen bepalen hoe ze hun werk kunnen doen. Nederland is het land waar ongeveer het minste percentage aan inkomen wordt uitgegeven aan eten. Wij geven maar 10% van ons inkomen aan eten uit. En dat betekent dat wij zo drukken op de boeren, op de productiemogelijkheden, dat de kansen om naar een natuurinclusieve landbouw te komen heel ingewikkeld zijn, omdat wij zo vreselijk innovatief en efficiënt zijn. Ik heb begin van deze week ook met een aantal jonge boeren om tafel gezeten. Toevallig samen met de staatssecretaris. En er waren een hele hoop vragen. Maar wat mij opviel waar deze jonge ondernemers vooral tegenaan lopen, is de onzekerheid, is het steeds veranderen van regels. Maar zij gaf ook heel duidelijk aan, geef ons een richting waar wij naartoe moeten en dan gaan wij daar ook naartoe. Dus het is niet zo dat zij niet toe willen naar biologisch. Het is niet zo dat zij niet toe willen naar grondgebonden landbouw. Het is vooral, het is de staatssecretaris die onduidelijkheid organiseert. Aukje de Vries nog even als laatste. Ja, en dan moet je niet in de laatste vergadering voor het verkiezingsreces nog een motie aannemen die zegt dat de verplichte weidegang moet doen. Want dat slaat natuurlijk helemaal nergens op. Dat weer Aukje de Vries, de laatste in deze debatronde. We doeken weer even de provincie in. Wij gaan op zoek naar de man van de ChristenUnie. Mijn naam is Gerben Huisman. Ik ben 39 jaar, getrouwd, 2 kinderen, woonachtig in Leeuwarden. En ik mag op nummer 11 staan
bij de lijst van de ChristenUnie voor de landelijke Tweede Kamerverkiezing op 15 maart 2017. We willen ervoor zorgen dat iedereen meetelt. Dat iedereen mee kan doen in de samenleving, dat we niemand uitsluiten. En ons tweede punt is dat we een toekomst willen geven aan onze kinderen die perspectief biedt. Zodat onze kinderen gewoon kunnen studeren, de basisbeurs weer terug. Maar bijvoorbeeld ook dat we zorgen dat de generaties verbonden worden. En ons laatste, derde belangrijke punt is dat we staan voor de vrijheid van godsdienst. Niet alleen voor de vrijheid van godsdienst voor de christenen, maar voor alle geloven in Nederland. De ChristenUnie heeft het meest Friese programma, durf ik wel te zeggen. We willen het Fries in de grondwet verankeren. We willen ervoor zorgen dat de Omroep Friesland voldoende middelen krijgt om ook in het Fries goed uit te kunnen blijven zenden. We willen ervoor zorgen dat de sluis bij Conwerderzand wordt verbreed. Dat er betere treinverbindingen zijn met de Randstad. We willen ervoor zorgen dat er een nieuwe treinverbinding komt tussen Heerenveen en Groningen. We willen ook dat daar waar krimp is, extra middelen naartoe gaan om te zorgen dat niet de hele platteland leegloopt. Maar we staan ook voor onze agrariërs en voor onze vissers. Ik ga ervan uit dat ik niet in de Kamer kom, maar we zullen wel ons best doen om zoveel mogelijk zetels te halen. Gerben Huisman weer uit van de ChristenUnie. Nou, hij neemde het wut al krimp. Het Frieske platteland rint leeg. De voorzienings worden minder. Ja, is dat slim of net? Uw stelling is, de krimpgebieden moet je net pamperi met oerheidsjild. Nou, Dijkgraaf? Of, Nee, ik geef de ouder altijd... respect. Nou, we hebben trouwens ouder, we hebben van tevoren even een peiling die aan Lietse Pol hier op de stoel. Dat ik een vrij gewoon oud ben. Maar de meerderheid die hier zit is toch boven de 50. En dat geldt geloof ik voor een collega. Laten we het hebben hoe krimp. We posten bij hem aan de krimp. Dat gaat lekker zo. Ja. Nou, geen jild in de krimp. Krimp. Ik denk, net pamperen maar oerheidsjild. Pamperen is, vind ik, het goede woord. Maar ik vind het wel een probleem dat we maar krimp te maken hier in Friesland. De komende jaren, we hebben voorspellingen dat er zo'n 20.000 mensen hier in Friesland minder krijgen. Inwoners in Friesland van zo'n 640.000 naar 620.000. En dan kun je zeggen, wat ben nou die 20.000? Maar als die mensen al je vertrekken uit de gebieden, zeg maar, aan het noorden van de provincie, een beetje aan de westkant van de provincie, Koudem en omgeving, maar ik bij de Waddenkust, dan krijg je dat het dorpen leeg rennen. Er bloedt weinig meer oer. Je krijgt dat ouderen die bloeien achter, de jongeren loeken fjot. De meesten die dus studeert hebben naar wat er achterbloedt, creëert dan een soort een dorp waar nog mensen wijnen, maar geen leefbaarheid meer is, want er zijn geen squallen meer, er zijn geen winkels meer. Ja, dat is krimp. Maar nou, het verhaal hoe dat oerheidsjild. En ik denk dat we dat stimuleren moeten. We moeten zwaaien dat er bijvoorbeeld Bart een soort transitiefonds ervan hebben willen. Dus morgen we de mat ergens toch yield beschikbaar steld worden of komen om daar wat aan te doen. Onder andere bijvoorbeeld alleen, heel simpel voorbeeld, een breedband eraan te lezen. De mat is jild, de mat jild van hen, ja. Dijkgraaf. Ja, er moet natuurlijk overal geld mee bij. De eerste woorden die ik 20 jaar geleden toen ik naar Friesland verhuisde leerde was netsa emelje. Zeg ik het goed of niet? Ja, net Emily voor de koffie. Niet zo zeker in mijn taal. Ik reed vanochtend weer hier naartoe en ik rijd heel vaak door Friesland en dan denk ik, geen files. En als er een file van 2 minuten bij Jouden staat, dan zeggen we, goh, wat hebben wij lange files in Friesland. Heerlijk, die krimp. Ik woon vrijstaand buiten in een huis wat hier een paar ton kost en wat in Hoofddorp 2 miljoen zou hebben gekost. Ga nou eens gewoon genieten van alle positieve dingen die je in deze provincie hebt. En natuurlijk, zorg moet goed geregeld zijn, onderwijs, allemaal waar. Maar ik moet er niet aan denken dat al die mooie Friese dorpjes zoals Eestega, 17 huizen, 51 inwoners, dat er een witte puist van villa's bij moet komen om die krimp op te lossen. Nee, maar dat een beetje geld altijd, maar niet te gek maken. Dan moet ik het probleem even illustreren. Ik weer van week in de Vinken, in Koudem, een verzorgingstehuis. Daar heeft men een enorm probleem om daar dus maaiwerkers te krijgen, omdat de jeugd loopt te fjot. Terwijl men juist die jeugdigen, de 20-jarigen, de 24-jarigen, nodig heeft om te ondersteunen in de zorg. Ja, en aan de andere kant halen we vrachtwagenchauffeurs uit Polen. Dus misschien halen we de verkeerde mensen uit al die landen. In Eestega, toeval. Nou, ik zou in Eestega, toeval, heb je een verzorgingstehuis voor bejaarde boeren die dement raken. En die boeren worden in een prachtige boerderij die verbouwd is met schitterende appartementen opgevangen. Ja. Dus, en dat zou in het westen van het land nooit gebeuren. Nee, er wordt heren, ik wil 1 antwoord. Geen geld? Een beetje geld. Een beetje, oké. Woljild. We praten verder in een grutter vermidden. En zo'n probleem oplost worden met meer yield? Of moeten mensen in krimpgebieden van eigen kracht uitgaan in steeds van waar wil u wat yield? Ja, Jacques Monas.
Als het aan nieuwe wegen ligt, gebeurt er één ding. Dat is gewoon nu eindelijk ophouden met die hele discussie van breedband en wel of geen slecht internet. Dat is een publieke voorziening, waar het nog niet goed geregeld is. Overal in de provincie, maar dat geldt ook in Drenthe en Groningen, moet er gewoon snel internet zijn. Als je praat met campingbeheerders, mensen komen niet meer naar de camping omdat er geen goed bereik is. Het wordt voor boeren steeds ingewikkelder. Er zijn steeds meer mensen die alleen werken, maar zonder goede internetverbinding kan dat niet. Dus dat is wat mij betreft topprioriteit 1. En als daar geld bij moet je dus daar, want dat is de vraag, moet daar inderdaad geld bij. Want dat zijn commerciële partijen die het alleen nog maar doorgaat het uitkennen en het kent net uit omdat het er meer mensen wij en dan maakt de oorhit inspreken. Juist, en wat zie je? Dan gaan mensen zich organiseren in een coöperatie om het aan te leggen en dan denkt Vodafone of KPN, daar kan ik nog een stuiver verdienen. Dan gaan ze een klein stukje daarvan afsnoepen en valt het weer in elkaar. Dus de publieke voorziening van maken, nou voor één keer en altijd goed regelen in de komende jaren. Harry van der Molen, CDA. Ja, ik wil even van dat verhaal van Dijk op afstand nemen. Ja, die zei eigenlijk dom maar niks zo'n krimp. Ik weet in mijn dikke hoes boet nu wel prima. Lid Friesland maar wat het is. En als ik mijn meest kan praten, of het nou in Oensjerk weer, waar ze echt zwaar gaan houden, hoe zwaarwenningen en hoe je dat nog betalen kennen. Als je naar Holwert daar geweest, investeringen van wollen, maar geen één wil daar het geld van loeken, dan denk ik, krimp is net iets wat je maar accepteren moet. Je moet zeggen van, we moeten echt in de diepte, in de kwaliteit van het platteland blauw investeren, zodat het goed ween bloot, zodat we hieruit de voeten kennen om echt nog beppe de steunkousen in Jussenzon te loeken. Want daar gaat het uiteindelijk om, hè? Kunnen we daar nog de zwaar krijgen? Max Adema, vertel. Ja, nou ja, krimp is natuurlijk iets wat ontsteert demagogisch. Meestal Loek inderdaad Forza Teun het al schetst had. Demografisch. Ik zei het verkeerd, dat klopt. Maar je snapt wel wat ik bedoel, denk ik. En wij moeten dat natuurlijk wel ondersteunen. We moeten zwaar dat die verzwaardigste hoezen, ik in het warm blijven, de liedjes kwalen, ik blijven, we zitten op 24. Nou ja, we moeten natuurlijk zwaar dat we de basisvoorzieningen daar horen. En wat mij betreft had Mona's wel gelijk dat er zei dat iedereen gewoon recht had op snel internet. En dat is gewoon een nutsvoorziening. Maar dat kan het niet, Adema. Je kan wel zitten, alle verschillingen met in alle liedjes dwarp milieu. Dat klinkt mooi, maar dat ken net. Ga je net volle liever goeie zwarg en dan wat concentreert in grote plakken dan minder zwarg in alle dwarpen? Dat hoeft helemaal niet. Friesland is een grote provincie. Er zijn best plakken bij die het 4 voet binnen van de grote plakken. Maar waar ik in die plakjes zwaar dat er goede zwart is. Het gaat net alleen nog maar om Jels. Ik denk dat het gewoon jammer is van wat voor regels behind nou dat bijvoorbeeld liedjes kwam iepen blauw kennen. Daar binnen een oude oren of fjouwer hier er hut om werken om die regels te versoepelen. Er moest ik wel degelijk denken naar de kwaliteit van het onderwijs. Want dat mag je net ondersnijden wat u zo onbelangrijk. Maar die regels die verhinderen dat die liedjes kwam iepen blauw kennen, die moest gewoon dan aanpassen. Dat is een oren of Jan Dijkgraaf. Ik wil over dat breedband nog wel wat zeggen. Kijk, dit gaat er weer vanuit dat de techniek zo blijft als die is. Maar 10 jaar geleden kon je amper internet op je telefoon. En nu heb je op je telefoon snel internet. Dus er hoeft niks meer worden aangelegd. Er moeten nog iets modernere kaartjes komen voor in je apparatuur thuis. Dan heb je snel internet overal. Christa Oosterbaan. Wat ik zo jammer vind aan deze discussie is dat we heel erg uitgaan van alleen maar problemen. Terwijl er volgens mij een heleboel kansen liggen in Friesland. Tuurlijk zijn er uitdagingen. Er moet wat extra geld bij. De regelgeving die Aukje de Vries noemt, die zou soms aangepast moeten worden aan onze regio. Maar er liggen uitdagingen en er liggen kansen. Kansen op het gebied van innovatie, van duurzaamheid. We hebben hier Wetses, we hebben de Dairy Campus. Dat geeft allemaal werkgelegenheid met zich mee. Ik denk dat we daar ook echt naartoe moeten. Maar dan moeten de meeste bollen niet warpen, ben je wollen. Nee, dat hoeft niet. Precies, misschien heel kort nog even reageren. Kijk, een van de redenen waarom we zo hard hebben gelopen om culturele hoofdstad van Europa te worden, was nou juist dit. Namelijk, hoe zorg je ervoor dat in tijden waarin we minder geld hebben, waarin het heel moeilijk is in deze regio, hoe zorg je er dan voor dat je dynamiek en vitaliteit op het platteland houdt? En daar was echt de versterking van de relatie stad-platteland, was daar echt een grote factor in. Nou, ik wilde met de culturele hoofdstad dus helemaal niks van dat het echt structureel werkgelegenheid niet opbrengt. Dat zal een beetje wijzen, maar het kost het 20 miljoen. En zolang er nog 14 voedselbanken in Friesland binnen, dan maar die 70 miljoen wordt wel opgebracht door de regio die ziet dat het opbrengt. En ik geloof erin, ik ben blij dat mevrouw de Vries het ik zei van de mat inderdaad speciale regeling komen. Ik denk dat je de wetgeving aanpast, maar dat er meer mogelijkheden komen afhankelijk van de situatie die je zich voordoet. Die is oors dan in het westen. Hier in het noorden hebben we er maar te maken. En maar een goede innovatieprogramma, maar het mogelijk werkt meer meestal hen te lopen. Teun Wiersma hier het laatste woord in deze debatronde. We gaan weer even op zoek naar die orenkandidaten van die landelijke partijen. Nou, Venna Veenstra van de SP. Ik ben Venna Veenstra, ik kom uit Sneek en ik sta op nummer 40 van de Socialistische Partij. De afgelopen jaren hebben de kabinetten Rutte niet veel goeds gebracht voor Nederland. En zeker niet voor Friesland. 20% is er op vooruit gegaan, maar 80% had het nakijken.
Als u nou klaar bent met dit beleid en u wilt een ander beleid, een sociale beleid, dan is uw stem veilig bij de SP. De SP die wil samenwerken met andere linkse partijen om samen te strijden voor goede zorg zonder eigen risico. Voor echte vaste banen met een eerlijk loon. Voor een AOW-leeftijd van 65 jaar en dat studenten van school afkomen met een diploma zonder torenhoge studieschuld. Ja, Friesland is een krimpprovincie en hier liggen de banen niet voor het oprapen. Juist als je investeert in zorg en als je investeert in vaste banen, dan hebben mensen weer meer bestaanszekerheid. En dat is hier in Friesland, in dit krimpgebied, hard nodig. Ik sta nummer 40 en op welke plek ik ook sta, of dat nou in de Raad is, in de Staten, op straat, op de Tweede Kamerverkiezingslijst, ik zal me altijd inzetten voor goede zorg, goede banen, goed onderwijs. Zei Fenna Veenstra van de SP. Zij docht net mij onder de debatten. Daarvoor wie ze wat te volle listvullings is maar op de partij. Maar Frieske kandidaten die het wat heger debatteren wil. De mensen die het zonder arf aan de radio ondien gaan denken van waar is Bureau de Vries? Dit is een special van Bureau de Vries. Wij praten met 8 Frieske kandidaten van het Tweede Kamer over de plan die zij daar voor haar. En we discussiëren in de tweede uur over benamen Frieske thema's. En het thema van dit moment is de wienenergie. Daarvoor ben inmiddels achter de microfoon staan Harry van der Molen en Jacques Monas. En Harry alleen nogal omdat er zo'n mooie naam had, maar traapje. Ja. Bij de stelling wie moet draaien op subsidie? Ik geloof dat dat een citaat van Wilders is. Wie moet draaien op subsidie en vernielen uw landschap? Ja, nou, ik denk dat het weer is. Er moet een hele soort yield bij om de windmoens die er nou staan rendabel te krijgen. Daar mag je het yield voor Jan wollen. Dat is een politieke kar. De verpesting van het landschap, ja, dat is zeker het geval. Als je zegt hoe groot de weerstand is. Het zijn grote projecten die van Den Haag samen onder de regio opleiden worden. Laten we nou bijvoorbeeld maar even het Wiemoenenpark in het IJsselmaar nemen. Of in de Veenkoloniën in Drenthe. Daarvan had men echt van bovenaf zijn van hier komen ze te staan. En als je het nou wollen of net, hier plakken we dat. Dat vinden we als CDA onacceptabel om op die manier om te pakken. Jacques Monas, nieuwe wegen. Volgens mij kunnen we het hier heel eind met elkaar eens zijn. Ik vind het is geen aanwinst voor het landschap. Ik geloof dat niemand het mooi vindt. Ik in ieder geval niet. Ik heb ook tegengestemd in de Tweede Kamer, want het werd van bovenaf even bepaald. Friesland heeft ook wel te lang lopen dralen. Van waar moet het eventueel komen? Dus je moet ook even naar onszelf kijken hier in Friesland. Maar ze staan in het IJsselmeer veel te dicht op de kust. Dat is kip met gouden eieren. Veel belangrijk voor het toerisme. Dat had veel meer naar achteren gemoeten. Het is wel zo. Het is inderdaad in het begin veel op subsidie geweest. Maar gelukkig zien we tegenwoordig dat de prijs voor windmolenparken enorm aan het zakken is. Er zijn heel veel windmolenparken ver op zee. Dat zou ook de toekomst zijn. Niet op land, maar ver op zee. En de prijs voor de aanleg van die windmolenparken gaat enorm naar beneden. Dus ook dat wordt weer economisch rendabel. Wat het CDA heel graag wil. Natuurlijk zullen we op een aantal plakken en wie moensdeel zetten matten. Wie zullen de slag naar de dwarseme energie wel meidje matten. Absoluut. Laten we het bijvoorbeeld van, vindt het CDA, zoals men dat in Denemarken doet. Daar zei men gewoon op basis van een wet die ze ondernomen hebben, dat als je in de buurt van zo'n wiemoenen komen te weien, of als er een zinnenpark komt, dat je standaard claimen kennen dat jou iets uit die opbrengst daarvan er krijgen. Want als we dan met z'n allen een plak ziekje matten, dan vindt het CDA dat de omjouwing echt mij profiteren mij van het feit dat er echt yield verzinnen wordt on dat landschap. Dat is heel belangrijk, maar dat zie je. Windenergie is een vorm van duurzame toekomst. Je ziet bijvoorbeeld op Ameland met een prachtig zonnepark, met Gariep, waar een energiecorporatie is gekomen. Die kant moet het op. Daar kunnen de bewoners op Ameland, bij Gariep, kunnen daar enorm van profiteren. Het is duurzame energie. Dus kijk niet alleen naar windenergie. We zien in onze provincie dat zonne-energie ook een enorme toekomst heeft. Dus laten we die kant opgaan. En waar het inderdaad slecht is voor de natuur of voor de economie in de IJsselmeer, moeten we ervan afzien. Van der Molen, die monden die staan er nog net in de IJsselmeer. Als je hem in het regeer komen, dan komen ze direct net? Dat kent CDA net beloven. Want dat is al in kannen en krukken. Dus ik kan je nou wel heel makkelijk zeggen dat gebeurt net. Maar doe je niet best om het alsnog vat te komen dat ze daar pleegd worden? Nee, ik denk dat gewoon heel eerlijk zijn. Al lang een besluit van dit kabinet is. Daar kan ik net een streek doorheen halen. Maar ik vind wel, in toekomstige projecten moet de omjouwing direct van profiteren. Daar heeft Harry natuurlijk een punt. Je moet niets beloven wat je niet kan waarmaken. Maar je ziet nu dat de prijs zo aan het zakken is van het bouwen van windmolens. Parken, dat je wat mij betreft toch nog een keer met de partij om tafel gaat kijken om het toch op zee te doen. Punt. Je mij een plak weer innemen, want er zijn meer politici die daar ik wel wat van vinden. Ja, ik zag Adema van de PVV, die hapt de microfoon haast op. Nou, zo is het inderdaad.
je weet wel, in de steden ga ik me er ook sterk van maken. Die wiemonen die draaien vooral op subsidie. En dat is natuurlijk geld van alle belastingbetalers. Iedereen moet daar aan bijdragen. En het kost het klauwen met geld. En het levert uiteindelijk maar een paar procent op van de energie. En als het aan mij leidt straks in Den Haag, dan kan ik een vlak voorlezen. Ik zag Isabelle Dix hippen op de Daar kruk. heb ik wel een beetje van, inderdaad. Want voor een deel is het waar hè, dat u zegt dat windmolens op subsidie draaien. Net als alle andere vormen van energie. Want al die kolencentrales en al die gasturbines, die draaien ook allemaal op ongelooflijk veel subsidie. En dat kan alleen maar omdat wij met elkaar vinden dat er energie in dit land moet zijn. Er moet leveringszekerheid zijn. We zijn een hoog geïndustrialiseerde samenleving. Daarom is het van belang dat er altijd energie is. Maar de vernieling van het landschap, dat vind ik wel een ingewikkelde, eerlijk gezegd. Want als je nou bedenkt dat een windmolen op een betonnen plek, een betonnen plaats staat en over 20, 30 jaar weggehaald kan worden zonder enige aantasting van het landschap, dan vind ik het wel gek dat u het blijkbaar wel acceptabel vindt dat we heel Noordoost-Groningen weg laten zakken en het landschap onomkeerbaar aan het veranderen zijn daar. Nou, Jo, van Witteman, dat ik dat acceptabel vind, dat vind ik dus helemaal niet acceptabel. En als je door die funderingen van die wiemonen, die moeten dan nog 30, 40 jaar die er weer bijhullen worden. Natuurlijk, ze moeten er eigenlijk helemaal niet eerst komen. Maar ik moet dan zien dat er dan nog wel geld is om ze er weer bij te halen. We discussiëren dadelijk nog even hoe de gaswinning. Teun Wiersma, 50 plus. Laten we eerlijk zijn, we hebben een enorm energieprobleem. En we gebruiken steeds meer energie. We hebben steeds wel het spul met eier energiezuiniger. Maar tegelijk schaffen we bij wijze van spreken wel 12 van die apparaten aan in plaats van dat we in je toestehen hier. Dus de energiebehoefte die zal alleen nog maar nemen. En daar maken we wat aan doen. En de oplossing zit hem dus net in centrales, kerncentrales. Het zit hem ook in gas en dergelijke. Maar op den duur zullen we hernieuwbare energie moeten we. En dan vind ik die windenergie, als zonne-energie, is een goed voorbeeld ervoor hoe je hernieuwbare energie, wat duurzaam is. Alleen het is inderdaad net voldaan. Dus we zullen er in investeren met in innovatie om dat paard volle gutter te maken. Ja, maar windenergie, dat... Op dit stuit kennen we net zonder windenergie. En dan gaat het grote belang, boppen, het lietsere belang van de mensen die eromheen wenjen. Nee, dat zeg ik net. Nee, ik vind inderdaad, ik zou zeggen graag in de tuin hebben en dat wil het in. Maar we kunnen natuurlijk wel voor ons indenken dat er misschien wel fabrieksterreinen binnen bij wel deel zetten kennen. Christa Oosterbaan zit ik. Ik denk wat ontzettend belangrijk is dat, en dat is ook eerder genoemd vanmiddag, dat we van onderop dit gaan doen. Dus dat er in corporaties gewerkt gaat worden, dat de mensen mee kunnen profiteren. Dat er niet iemand zijn land verhuurt en daar heel veel geld per jaar voor krijgt. En degene die ernaast woont alleen maar eigenlijk last van heeft en de waarde van zijn huis naar beneden gaat. Dat is heel erg belangrijk. Laten we het met de mensen samen doen, dan is het draagvlak genoeg. Je hebt een zuchten bij Aukje de Vries. Ja, want ik vind het wel heel erg makkelijk van een aantal partijen hier. Hè. Harry van der Molen zei ik al bij de microfoon in het begin van ja, die locatie is helemaal verkeerd. Maar dat is wel een locatie die de provincie Friesland zelf keert en het een onweerst het. En die het zelf inschreeuwt voor het aantal megawatts wat er komt. Harry van der Molen wij vinden dat wij net kiezen moeten voor een techniek, maar gewoon ik de meest goedkope vormen inzetten moeten. En dat kunnen verschillende vormen zijn. Dat je de meest goedkope techniek kiezen, daar ben ik het wel heel mee eens. Maar dan maken we net van alsof de provincie Friesland in vrije wil dat plak daarom aanwezig had. De wens vanuit de provincie Friesland en ik vanuit het CDA wie heel nadrukkelijk laten we daar echt de Oostliediek verbroeken. Daarvan had de minister gewoon zijn, dat accepteer ik net. Ik wie is hier dat plak gewoon slikken of stikken. Dus er wie niks vrijheid, mevrouw van de Partij voor Vrijheid en Democratie. Ik denk dat waar we echt veel ook naar moeten kijken naar een duurzame toekomst is. Ga nou eens gewoon straks als je naar huis rijdt, kijk naar alle daken in de straat in Friesland. Er ligt zo weinig zonnepanelen op die daken. Daar ligt de grote opgave, daar is zoveel winst te halen. Laten we daar het geld vooral in stoppen. Dat is goed voor de bewoners, goed voor de energierekening. En je hebt geen vernieling van het land. Max Adema nog even, Max Adema. Ja, ik wil toch even reageren op de stelling van Aukje de Vries. Het is natuurlijk wel haar minister Kamp die de tussen de straat drukt had, net oors. En dat binnen duidelijke woorden van Max Adema aan het eind van deze debatronde. Nou ja, als we die wiemoen net hebben willen, of net in de achtertuin, Wiersma, dan moeten we maar naar gasboring blijven. Het volgende thema. Even jaren wat er in Greensland ik alweer onderhand weer. De politiek die probeert dus in slaap te sussen met zoethoudertjes. Elke verkiezingsronde komen ze met hun Januskop en gebakken lucht weer naar Groningen gesneld. Laat ze opzouten. Ophouden met gas uit de grond te halen. Nu. Groningen gaat stukken. Ja. En nu gaan we de fase in van gelijk krijgen. En nou ja, dat is aan de politiek.
Dat wie Freek de jongen die de karren der loekt er in Greenslaan. Uw stelling is, met zout- en gaswinning houden we binnen 4 jaar op. Nou, Christa Oosterbaan. Nou, dat zou heel mooi zijn als het zou kunnen binnen 4 jaar. Het is een mooi streven. We moeten absoluut af van de gaswinning in Nederland. We moeten af van de zoutwinning. Bij de zoutwinning bijvoorbeeld liggen in Duitsland er hele hoge bergen zout. Die worden zo weer in de Waddenzee gekieperd. En hier wordt het nog gewonnen. Dus wat ons betreft gaan we daarvan af. De gaswinning, daar is de Partij van de Arbeid heel erg duidelijk over. Geen nieuwe boringen in Friesland en onder het Wad. Adema. Nou, dan kan ik het volstrekt maar hier zo wezen. We moeten inderdaad net boren onder onze mooie Waddenzee. Maar waarom lid de Partij van de Arbeid nog dan dat er zo'n rare giffabriek in Harlingen gebouwd wordt? Notabene een jonge Friesia zoutwinning. Die dingen die zitten gewoon mijn verboon. Dat hier er nooit matten. Nou, dat is iets van het verleden. Ik ben meer iemand van de toekomst. Ik heb de PVV niet gezien bij demonstraties tegen gaswinning op de Schelling. Bij Internaat afgelopen week. Bij een debat over gaswinning. In Zwartewoord heb ik u nog niet over gehoord dat daar geboord wordt. U heeft op uw bierveeltje helemaal niks staan over goudwinning zou leuk zijn. Zout- of gaswinning. Misschien valt het onder et cetera. Nou, goud kan weer helaas net winnen hier in Friesland. Maar op het bierveeltje, Adema, zei de Oosterbaan, stiet niks oer gaswinning. Nevens mij hebben wij een beetje uitgevonden dat je hem zei dat gas woenbleeuwen worden mat omdat er wat oors is. Nou, wij vinden in ieder geval net onder de Waadzee, want dat is de stelling. Daar moeten we net die verzakkingen maar net de rest van het en Greenslaan, je weet dat de kraan is nog voor ongeveer de helft dichtdraait. We moeten zeker de hand aan de kraan houden daar. Maar wat nog volle belangrijker is dat we die mensen daar nou eigenlijk eens even steunen moeten. Dat is nog volle belangrijk. En wie heeft die gaskraan nu zo enorm ver opengedraaid? Dat was het kabinet waar u als gedoogsteun aan gaf. Toen is hij verdubbeld naar 54 miljard, meneer Adema. De PVV doet helemaal niks tegen gaswinning. Die is gewoon voor gaswinning. Staat u hier nou niet praatjes te verkopen? Want heeft u in de Tweede Kamer helemaal niks voor gedaan. Volgens mij is de gaswinning al sinds de jaren 60. En je eigen kabinet, Den Uyl en Kok, die hadden wel voor 300 miljard uithellen om die mooie sociale heilstaat op te bouwen. Dus wij gaan je ook nog eigenlijk hoor. Wilt u nu eventjes kijken naar de cijfers? Het vorige kabinet heeft het opgeschroefd naar 54 miljard kuub. Dat is dit kabinet heeft het weer teruggedraaid naar 27. Ik denk wel, 27. Ik denk wel dat wij met heel Nederland die Groningers hebben laten zakken. Daar ben ik wel absoluut van overtuigd. Precies. Maar wat de Partij van de Arbeid heeft geregeld, is dat de schadeloosstelling nu, de NAM moet daar nog tussenuit, dat die geregeld is voor de mensen en dat er een omgekeerde bewijslast is. Dat is op initiatief van de Partij van de Arbeid geregeld. En die omgekeerde bewijslast die geldt op dit moment nog voor Groningen. Maar in het kader van gelijke beginselen zal dat voor heel Nederland moeten gelden. Adema, wie jou in Greensland bij demonstraties? Jazeker had ik de West. Ja? Jo hersenstiepen? Ja, natuurlijk had ik die demonstraties typen. Alleen ik had deze mevrouw even net zien, want die ram misschien ergens achteraan of zo. Nou, ik denk dat ik vooraan stond bij de demonstraties, onder andere op de Schelling. Daar hebben we de PVV niet gezien, die waren ook niet bereikbaar. Dank u wel. We gaan verder in het gruttere vermidden. En ik zeg Jan Dijkgraaf van Geen Pijl onder de discussie al om even op een jerjen. Het is zo mooi om te zien hoe die traditionele partijen, want dat is de PVV sinds het vorige kabinet ook, hoe die de strijd met elkaar aangaan over 54 miljard, 27 miljard was het toch. Maar waar het om gaat, en ik ben maar een gewone, eenvoudige boerenlul die tegenwoordig uit Friesland komt, dus dan zeg ik, het gaat erom dat die mensen in Groningen niet een beetje genaaid zijn. En natuurlijk gebeuren er nu dingen, dus er wordt gecompenseerd. Maar als ik wil verhuizen naar Groningen, dan is dat huis voor mij, waar je als je 2 ton heeft gekost en nu een ton compensatie krijgt, is het huis nog geen ton waard, want ik koop eigenlijk een wrak. En niemand wil in een huis wonen waarvan je niet weet hoe het er over 30 jaar uitziet. Dus Groningen is dankzij Joop den Uyl, want daar begon het mee. En zo oud ben ik al, 54, dus ik geef maar toe. Maar sinds Joop den Uyl hebben we daar die mensen ongelooflijk in de steek gelaten. Met z'n allen. Okay. En daarom vind ik, en zo is het. De kiezer moet de macht krijgen. Ja, maar binnen 4 hier ophouden, mijn gaswinning, Dijkgraaf? Dat is vrij onmogelijk. Je moet 8 hier? 12 hier? Nee, zo snel mogelijk. Ja. Zo snel mogelijk. En als je dan kan zeggen dat we hier in Friesland krijgen we dus ik plakken werd dreigt te worden boord of werd al wutboord of werd al stiekem wutboord, zoals ik het in de kranten lees. Dan denk ik, jongens, het griep me om het hart. Wat zit dus te wachten? En dan zei men wel van het zakkert maar een paar centimeter. Maar ik moet me net indenken. Ik krijg 2 lijnen naar huisbouw in Drachten. Als daar de grond een stukje zakjes voor, een paar centimeter. Wat gebeurt er dan? Wat heeft dat voor effect op mijn huis? En als je dan zorgt, de kabinetten of men belooft van alles over de toekomst, die schadeloosstelling, et cetera. En men rent voorop in de optochten. Maar de oude roenerieren hebben er niks aan dienen. En wat doe je? Kijk, ik denk van de INW is je moet het gaan afbouwen naar 12 miljard kuub. Dat zeggen de meeste mensen in Groningen ook. Dat is veilig. Want je kan ook niet in één keer ermee stoppen.
al zou je het willen, dat wordt misschien nog onveiliger van. Dus bouw het af naar 12 miljard kuub. Een van de dingen waar ik me ontzettend veel zorgen over maak is dat het meeste geld nu gaat weer naar consultants en adviseurs en mensen die beoordeling aan het doen zijn. En niet naar de mensen die in die huizen wonen of in de verbetering van die huizen. Dus dat moet ook echt gaan veranderen. Dat geld moet naar die mensen en naar hun huizen en ophouden met al die dure adviseurs te betalen. Aukje de Vries, VVD. Ja, nou ja, wat 50PLUS zei, daar klopt natuurlijk helemaal niet van. Die zei dat er is niks Bart in de oude en fjouwer hier. Dat is gewoon het wier. Nou, de meesten hebben het is half jaren en er gaat nog een heel soort net goed. En die meesten hebben het verschrikkelijk dreig daar. En er moet nog een soort onpast worden in de manier waarop de naam de skeerloosstelling docht is maar. Maar dat er niet Bart is net wier. Dit is het eerste kabinet wat ooit überhaupt wat dien het onder het verleging van de gaswinning. Dan moet je dat soort dingen gewoon net zeggen. Ja. Jouw premier die laat het alle problemen gewoon voort. Dat zei Max Adema van de PVV. Harry van der Molen. Tuurlijk, politieke discussies is hartstikke mooi. En hier is wordt naar een ander wezen van die had schuld, dit mat en dit mat. Laten we nou één ding afpraten. Waar van u is nou vanuit Friesland ik in die Tweede Kamer komt? Er binnen Kamerleden uit Grenzen, uit Drenthe. Laten we nou toch in ieder geval al daar Friesen zitten. Oparbeiden met de mensen uit Grenzen om dit vanwander te krijgen. Want we kennen hier in Friesland de tent uitvechten van hoe dat er in Grenzen nou gaat. Maar laten we toch alsjeblieft mijn wanderers inspannen om daar iets meer rechtvaardigheid te krijgen. Want Grenzen mij compenseerd worden voor wat we daar wij willen hebben. En dat maakt volle steviger wijze dan in het Verliezen West had. Maar de stelling van de molen? Binnen fjouwer die erop houden, dat is een loze belofte. Dat gebeurt net. Dat het naar beneden maakt hier en dal. Dat het ook elke jaar opnieuw pensioen wordt in plaats van in stukjes van 4-4. Dat vindt het CDA al langer. Dat is voortstem. Maar dat vind ik echt. Elke jaar op basis van de veiligheid der Sjen wat onpast moet worden. Isabelle Dix, GreenLinks. Ja, in ons programma staat dat het teruggebracht moet worden, de winning, naar 12 miljard. We hebben volgens mij in dit debat genoeg gezegd over de manier waarop we met z'n allen met de mensen in Noordoost-Groningen omgegaan zijn. Dat had nooit zo gemoeten. We hebben daar met z'n allen ongelooflijk veel plezier van gehad. We hebben heel Schiphol ervan gebouwd. Voor Zweden daar plezier van had trouwens, maar goed. De haven van gebouwd. We hebben daar ongelooflijk veel geld aan verdiend. We hebben het verjubeld. We hebben het niet handig aangepakt. Maar ik vind het echt een schande dat de mensen in Groningen nu met de schillen en de dozen blijven zitten. En dat moeten we echt heel snel oppakken om dat goed af te handelen. Isabelle Dix, wie dat? Dat wie ik de laatste debatronde, René. We hebben nog wat hier door. Ja, maar wij willen zelfs nog even bij de kandidaten delen, omdat ik nog het in het oor van haar witte wollen hoe het nou verder mat. Isabelle Dix, GreenLinks. Denken jou dat jou echt die kamer inkomt, dat die kans besteedt? Op welk plak steen je? Want het er maar even bij zijn. Ja, ik sta op 19. En toen ik daar op terecht kwam, had ik echt niet verzonnen zelfs maar dat een eventueel verkiesbare plaats zou kunnen zijn. Toen bleek wel gaandeweg, vanaf begin januari, dat we eigenlijk heel steady staan tussen de 14 en de 20. Vandaag stonden we geloof ik weer op 20, als ik het goed zag in een peiling. Nou, ik wacht het gewoon maar stil af. Het zou prachtig zijn ik wil bijdragen aan de uitvoering van de idealen van GroenLinks. Dat doe ik nu met heel veel liefde als wethouder. En dat zou ik ook heel graag als Kamerlid willen doen. Beschikbaar als bewindspersoon? Natuurlijk. Tjoh, dat jaren we graag. En dan vooral voor welke portefeuille? Nou, duurzame ontwikkeling is wel mijn ding, hè? Dat jet ik wel bij de partij. Stel nou dat jouw partij net mij die onder deze verkiezing. Op waar zou je dan stemmen? Ja, dat is een gewetensvraag. Ja, maar dat is een heel gekke gewetensvraag. Want GroenLinks is mijn partij en daar heb ik nooit over getwijfeld. Een hypothetisch geval. Als GroenLinks niet op de lijst stond, dan zou ik het gaan oprichten. Maar ik zou niet op een andere partij kunnen stemmen, maar ik zou nooit willen zeggen dat ik niet zou gaan stemmen. Dan bleun je thuis? Nee, want dat wilde ik zeggen. Ik zou nooit niet stemmen, want het is een grondrecht. Er zijn mensen voor gestorven om dat recht voor elkaar te boksen. Ook vrouwen. Ik roep echt vrouwen op om ook te gaan stemmen. Doe dat nou, want het is een bijzondere uiting van de democratie dat kan. En juist dat is een van de redenen waarom hier zoveel mensen naartoe willen komen. Maar de meest natuurlijke bondgenoot, Partij voor de Dieren, successen? Nee, GroenLinks is gewoon mijn partij. Ik zou nooit op een ander stemmen. Nee. Oké, dat is duidelijk. Jan Dijkgraaf, hoe groot is de hoop? De hoop is gewoon 100%. Wij gaan uit van tussen 0 en 3 zetels. Maar het is ook zo dat wij geen Jessias hebben, maar een klein kaal dik mannetje uit Eestega. Dus dan moet je ook eerlijker zijn. We staan dus iets lager dan GroenLinks in de peilingen. En wij kunnen, als jullie op die peilingen afgaan, want ik geloof niks van die peilingen, wij kunnen alleen nog maar stijgen. En ik ga er gewoon vanuit dat ik de 23e in de Kamer zit, hoor. En dan zit je daar in die kamer. En wat doe je dan als eerste?
Nou, als eerste wil ik een mooie kamer regelen voor mezelf. Nee, kijk, wij zijn dat platform aan het bouwen en dat is een ongelofelijke klus, want het moet ook veilig zijn. Hè? Want anders roepen de gevestigde partijen meteen weer dat Poetin het heeft overgenomen. Zo gaat dat met nieuwe mensen en nieuwe partijen die worden gewantrouwd. Dus als eerste gaan wij dat als een speer dat platform helemaal verder afbouwen. Dat is ook een kwestie van jaren voor het is waar we willen dat het komt. En verder ga ik daar gewoon meedoen met wat ik moet doen. En dat is doen wat onze kiezers willen, stemmen, controleren en transparant zijn. Dus meteen die camera op mijn hoofd of in mijn knoopsgat. Ik hoop het laatste eerlijk gezegd. En daarna ga ik doen wat de leden verder willen. Desnoods ooit in een kabinet. Maar het is nu tijd dat er echt vernieuwing komt. En niet een nieuw partijtje van boze rechtse mensen. Maar een partij die het systeem wil veranderen. En welke partij zou jou stemmen als je er zelf net wien? Nou, ik stemde altijd VVD. Op Janine Hennis de laatste keren. Maar ik zou nu op Pieter Omtzigt stemmen van het CDA. Want dat vind ik nou een voorbeeld van een Kamerlid dat die controlerende functie perfect uitvoert. Dank u wel, Jan Dijkgraaf. Jacques Monas, het wie Partij van de Arbeid. Dit is nou Nieuwe Wegen. Hoe groot schat jou de kans in dat je er ook echt in komt? Nou, ik schat die kans nog steeds heel groot in. Ik heb 6,5 jaar met heel veel plezier gedaan, ook vanuit Friesland. Mensen weten ook dat ik me erg heb ingezet samen met anderen voor de Friese zaak. Dus ik hoop op veel steun ook vanuit Friesland. En de cijfers gisteren in Leo de Courant wezen in ieder geval op goede bekendheid. Dus ik ga er nog steeds vanuit. Maar het zal een liedse partij worden en die grote ambitie van 20 zitten komt er in elk geval net. Dus weinig slagkracht, maar je verwacht je. Nou, dat weet ik niet. Wat je ziet is dat er zijn natuurlijk heel veel serieuze nieuwe uitdagers. De grote partijen zijn niet meer groot. Het zijn allemaal middenpartijen geworden. Omdat ze gewoon, dat is het begin van het gesprek, niet geluisterd hebben wat er leefde in de samenleving. Te veel thema's hebben laten zitten. En dus ik denk dat je ook als kleine partij, welke dan? Als kleine partij kan je heel veel voor elkaar krijgen. En je moet goede bondgenootschappen doen. En wie het Nieuwe Wegen redt, dan wie het gewoon Partij van de Arbeid? Nee, ik stem op Nieuwe Wegen en ik sluit me verder heel mee aan. Dat is de keuze die gemaakt is. Aukje de Vries van de VVD, het smaakt niet meer, hè? Nog jou hier. Ik zou graag terugwollen, ja. Ik heb het heel erg naar mijn zin gehad. En ik heb goede dingen gedaan in volgens mij. En ik zou graag terugwollen, zeker. En wat zou de komende 4 jaar hier je speerpunt worden? Nou, eigenlijk 2 zaken. Ik doe enerzijds de portefeuille belastingen. En ik wil wel echt gaan voor legere lesten. Maar daarnaast wil ik zeker inzetten voor Weg voor Friesland. Krijg ik als de oor in 4 jaar hier ik die in heb. Ja, dat is toch een belangrijke zaak voor jou. Zeker, ja. Nou ja, de VVD is van de aardbodem verdwenen. En waar stem je dan op? Nou, het eerste wat je leren volgens mij is dat je net als dan vragen beantwoord je moeten. Dus dat moet ik net vangen. En ik denk net dat kiezen er nou zo'n soort on hebben. Ik denk, het is wichtig dat de mensen op 5 maart stemmen gaan. Wat mij onbelangrijk, ik op Friese kandidaten. Ik denk dat dat wichtig is dat we goede regio voor Sint-Wurgers hebben. Christa Oosterbaan, de Partij van de Arbeid. Hij er zin hoor, want je draait een skof mij in dit circus. Ja, ik vind het hartstikke leuk. Ik ontmoet heel veel nieuwe mensen. Ik kom op heel veel plekken waar ik anders niet zou komen. Dus ik moet zeggen, ik vind het ontzettend leuk. Ik leer heel veel. Ik heb er heel veel zin in. En zou dit debat een soort gamechanger wezen dat je me nou ineens omheen gekroepen? Nou, ik heb net al in het begin al antwoord gegeven op die vraag over die peilingen. Wij proeven een andere sfeer op straat. We gaan het woensdag zien. En dat de Partij van de Arbeid net mij die, waar zo'n je dan op stemmen? Op ja, ik vind het wel wat flauw om dan te zeggen van ja, als dan ga ik niet op antwoorden. Of mijn eigen partij. Tuurlijk stem je op de Partij van de Arbeid als die er is. Dat lijkt mij logisch. Friese kandidaat ben ik ook helemaal voor. Maar er is iemand die ik, vind ik, in het noorden veel heb gezien. En dat is Liesbeth van Tongeren. Dat vind ik een hele goede kandidaat. Daar zou ik dan op stemmen. Liesbeth van Tongeren, die is van GroenLinks ook, hè? Ja. Maar op de persoon. Op de persoon. Maar ja, dat beeld dan altijd op een lijst, hè? Simone, waar kan je nog meer? Nou, Max Adema van de PVV. Hoe bevalt het? Lekkere maai doen in een debat. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Hartstikke leuk. Ja, dat zou je ook vaak onder ik doen, Matte. Oh, die docht het Jan nog ik, hè? Ja, hij doet van de Joen, maar net zo vaak. Maar hoe vaker je doet, hoe beter het gaat, toch? Ja, hoe beter het gaat. Ja. Zij is het. Wat kunnen wij van jou verwachten als jou in de Tweede Kamer zit? Nou, je weet, ik ben een echte PVV'er. Dus voordat je me die vraag stellen die je niet erin stellen, wat zo'n je dan oorswollen? Ik ben een echte PVV'er. Dat had ik volgens mij de laatste jaar en ik was in de provincie. En daar hoor ik het in ieder geval bij. Ja, jou zou net op een mooie partij stemmen. Nee. Dan scoorden jou de kaart tromidden. Dan zou het gebeurd wezen voor mij. Ik ben een PVV'er en ik blijf een PVV'er. Ja, is dat echt democratisch toch? Nee, maar ik denk wel van mezelf, dat moet toch hoor. Ja, maar wat kunnen we van jou verwachten als jou in de Tweede Kamer zitten? Nou, je bent natuurlijk Kamerlid voor alle Nederlanders, voor iedereen. Maar ik had er zeker wel een het van Friesland. En er zijn in Friesland genoeg thema's. We krijgen hoe de windenergie. We hadden de sluis in de Oosterdiek. Zo zijn er nog wel een aantal thema's te nemen. Daar zal ik me dan goed voor inzetten. Maar de Friese grenzen gaan toch net dicht?
De Friese grenzen gaan net dicht, nee. Maar de andere grenzen gaan wel dicht, wat u betreft. Harry van der Molen van het CDA. Als ik de landelijke media volg, dan kennen ze jou al. Opmerkelijk genoeg, als het dan hoe regionale kandidaten gaat, dan wordt jouw naam al neemt. Hoe komt dat? Waarom zijn ze nou opmerkelijk? Nou, omdat je nog net in de Tweede Kamer zit. Nee, nou, dan ben ik toch blij om wijzen dat mensen me al kennen voordat ik er zit. Maar komt dat omdat je misschien al volle langer aan het warm binnen in de omkrieten van het Binnenhof? Ja, maar net voor de Kamer, ja. Ik ren warm om mensen te helpen. En ik vind voor mezelf dat ik dat het best in de politiek lang ken. En of dat nou lokaal is of in Den Haag, zo stier ik erin. Er zal een soort veroordeeld de dadelijke Kamerlid worden. We gaan bijvoorbeeld aan Lutz Jacobi jongen. Je delt zetten als een echt Fries Kamerlid. Ben je dat ik van doel? Ja. Jo, worden de nieuwe Lutz? Nou, ik ken het heel goed met Lutz vinden. Die sterkt de toemen omheen. Ik ben een oortype als Lutz. Maar ja, wat ik het mooie van Lutz vind is... ze helpt mensen actief naar Den Haag. Let mensen dat zien. Probeert echt het contact met Friesland goed te houden. En stier ik rekking. Ja, en stel nou dat de partij net mij die, wat wie dan de kaart? Dan stem ik blanco, hè? Blanco. Dat ken ik. Simone, waar hebben we nog meer? Nou, de hoop van het noorden. Ja, daar zit er. Teun Wiersma. Ja. Welke hopen? Kunnen wij uit jou putten, Wiersma? Nou, ik hoop dat ik van je mijn protte betekenis ken. Voor alle Friesen hier, vooral de ouderen uiteraard. Van de 50 plus die van de ouderen. Maar voor de hele gemeenschap. Ik wijn hier in Friesland. Ik ben Hik en Tijnen. Een echte Fries om samen te zeggen. En dat neem ik dus ik mee. Ik vind het ook heel wichtig dat je hier wijnt. Dan voel je het aan je lichaam. Je voelt wat er gebeurt. Je zit in die maatschappij. Die problematiek die er heerst, die neem je dan mee naar Den Haag. En vanuit mijn achtergrond. Ik werk bij het Friese Geer. Als specialisatie of als echte belangstelling. Laat mijn gebied natuurlijk wel op natuur, milieu, energie, dwarsomheid, klimaat en dergelijke. Oh, je bent hoop op alle terreinen. Je kan bij mij alle kanten uit. Maar ja, behalve de goeie, zeggen we dan altijd. Ik de goeie. Ja, nee, ik de goeie. Ja, maar absoluut. Wiersma, als 50 plus ter ziele giert. Waar stemmen jou dan op? Die giert net ter ziele. Nee, de ouderijn hoe kijk het ik verzinnen natuurlijk. Maar waar zou je op stemmen? Ik bedoel in mezelf geloven en in 50 plus. In 50 plus, Teun Wiersma. Tegen dank. Nou ja, ons af hier het debat. 2 uur lang hebben ze met elkaar in gevecht over verschillende thema's. En wij hebben zelfs uw eigen jury, Andries Bakker. Ja. Bliksem, ik vond het wel pittig. Ja, ik vond het 2 uur heel mooi qua debat. Alle 8 hebben ze goed mooi. Wel opvallend trouwens dat het Christa Oosterbaan en het Lietse dikke Mansje het eerste keer binnen die toch zeggen van wij stemmen op een orenpartij, maar dan vooral op een orenpersoon. De rest die houdt de kaarten toch voor de boezen. Maar het 2 uur vond ik het mooiste. Eerst horen we natuurlijk de landelijke thema's. Ik zie het net echt zaken bij die van orenmeester van de partij en ik net jet hier. Game changes, het wordt het er nee neemt. Dat heb ik net jet. Wat ik wel opvallend vond is dat hier 8 mensen zitten waarvan uiteindelijk altijd peilingen van Maurice de Hond lierden binnen. Dat er maar 3 daarvan in de Kamer komen. Zat het nou liek het. Harry van der Molen, Auke de Vries en Isabella Dix. Want die links die stiet nou op 20. Sjen hoe dat komt. Dat mij onbelangrijk mooi. Dat nou wel wat meer wezen. Maar er was natuurlijk witte. Waar is de winnaar? Nou, de eerste uur verliet ik mooi Isabella Dix en Harry van der Molen, die ik op landelijke thema's het beste vond. Ja, die oren hun wat revancheerd? Jazeker. Dus ik vond dat iedereen ken hem goed in de spiegel zien. Die hebben goed hun punten naar voren gebracht. Alleen nog had ik dan toch een winnaar aan. Wie maar dan zorg ik naar alle 4 stellingen en wie daar inbrenging gebracht heeft. Dan moet ik toch kiezen voor Harry van der Molen van het CDA. Hij had natuurlijk, en dat ken ik, tactiek wijze. Ik praat maar een soort mensen en had ik boeren hier. Dus daarmee suggereer je dat je een soort op strutten binnen. Ja, dat hij is tussen het volk. Maar daar zoom ik naar u in. Harry van der Molen van het CDA. Wordt er terug Andries Bakker beneemt ter winnaar van dit debat. Maar alle oren hebben het geweldig dien. Dus een groot applaus voor alle debaters. En ik, Andries Bakker. En René Koster. We hebben deze 2 uur maar een heel soort nocht voor je maken. Wien je nog zwevende, dan weet ik zeker dat je het nou wil weten. En hoor ik me net, je mat het erin. Vind ik in elk geval. Een hele mooie snijn. Doeg.